Welkom bij weer een nieuwe aflevering van de Geheimen van. Vandaag gaan we op zoek naar het allerlaatste geheim. Samen met een aantal inwoners ga ik op zoek naar het geheim van Heide. Wim, jij bent lid van de werkgroep Historie Heide en als het goed is kun je mij meer vertellen over het geheim van Heide. Ja, het geheim van de Heide, dat is eigenlijk de kermis van vroeger. Vroeger, rond 1923 tot en met de jaren 60, hadden we hier in Heide een hele grote kermis. Zelfs met 4 danstenten aan elkaar. En de mensen die kwamen van Deurne, Helmond tot en met Venlo kwamen die allemaal hier naartoe. En die mochten hier dansen. Maar hoe kwam het dan dat de kermis hier in Heide zo populair was? Ja, omdat hier gedanst mocht worden. Hier hadden we in Heide hadden wij geen pastoor. En de pastoor die bepaalde vroeger in de dorpen wat er wel en niet mocht gebeuren. En omdat alleen Venray een pastoor had en niet de hei, daarom mochten wij hier kermis draaien. En daarom was het hier zo druk. Kun je mij vertellen hoe het er destijds aan toe ging? Hoe het er destijds aan toe ging? Ja, er waren allemaal, alle jongens van 18 tot en met zijn we midden 20, dat kwam allemaal hier naartoe. En dan zaten er een aantal jongens die gingen in het café zitten. En de dames die gingen in de tent. En die moesten gewoon dansen. En als er dan een dans geregeld zou worden, dan gingen die dames naar buiten. Die gingen die heren uit de kroeg halen en dan werd er gedanst. En zijn er ook nog mensen die iets kunnen vertellen over de tijd van toen? Mensen die dat misschien bewust hebben meegemaakt? Nou, mijn vader, maar ja, dat is een generatie voor ons natuurlijk. En die hebben dat allemaal meegemaakt. En daar hebben wij eigenlijk die verhalen van. Ja, en dan heb je Martin Peters, die kan ook nog wel het een en ander vertellen over de dingen die hier in Heide gebeurd zijn. Oké. Martin, kun jij mij wat vertellen over de kermis op de hei vanaf de jaren 20? Ja, daar weet ik nog wel wat vanaf. Het begon eigenlijk altijd een paar weken voor de zondag dat op de Heide kermis is. Dat is de eerste zondag voor Sint-Jan, rond 24 juni. Het begon ermee om de hele familie, alles uit te nodigen. Ja, ze hadden geen telefoon of niks, dus die moesten allemaal bezocht worden. En verder was het druk met de bloemenhof moest er netjes bij liggen, de groentehof en voor de boeren het veld. En de stal moest schoongemaakt worden, want ja, als die familie kwam, dat was het dan. Je moest jezelf presenteren, hè? Dus daar was het druk mee. En hoe zag zo'n kermisdag er dan uit? Nou, dat begon 's morgens sowieso met de mis. De hoogmis, daar moest iedereen naartoe. En ja, daarna dan was het thuis op de koffie. En dan was het rond 1 uur. Dan stond de zondagse soep, die was klaar. En de koude schotel en allemaal die hapjes met rijst, pap met proemen. Dat was dan de afsluiting. En daarna was het eventjes uitzakken met een borreltje. En dan gingen de vrouwen in ieder geval kijken hoe de hof erbij lag, de groentehof en de bloemenhof zoals ik net vertelde. En de mannen die liepen naar het veld toe. En als ze dan dat allemaal gezien hadden, dan kwamen ze terug. Een kopje koffie, een stukje vlaai erbij, soms 2 stukjes vlaai, want dat blijft Limburg. En dan rond een uur of 4, dan was het weer brood eten. En daarna gingen ze allemaal op een fiets naar huis toe, want de meesten die hadden toch een boerderij thuis en er moest weer gewerkt worden. Kun je dan misschien nog wat vertellen over de kermis op zichzelf? Ja, de kermis zelf, er stonden op de hei, zoals al verteld is, verschillende tenten aan de Deurnseweg bij Nat, bij de Nachtegaal. En de kermis op zich, die stond als eerste bij café van Dijk aan de Deurnseweg. En ja, daar had je dan vroeger het pertjespeul. In eerste instantie dacht ik altijd, daar staan dan die houten paardjes. Maar nee, het pertjespeul is eigenlijk door paardjes aangedreven. In het begin liepen er 2 paardjes de hele dag die rondjes. En wat ik ook heb horen vertellen, dat daar een meneer of een bedrijfje was en die had daar een beer. En dan konden die jongens vanuit de dorpen, die konden een partijtje worstelen met een beer. En dan kun je wel nagaan wie er eigenlijk altijd won, want ja, zo'n grote beer, daar win je het niet van, hè. En zijn er nog mensen die leuke anekdotes kunnen vertellen uit die tijd? Nou, die de kermis zelf nog meegemaakt hebben en ook zeg maar bewust als jongeren. Ja, dat zijn op dit moment mensen van rond de 90 jaar, dus de kasteleins op zich sowieso niet meer. We hebben wel nog de zoons van de kasteleins en die zullen hun eigen verhaal nog wel kunnen vertellen. Lei, jouw vader was eigenaar van Café van Dijk. Kun jij mij wat vertellen over jouw herinneringen aan de Heidse kermis? Ik zal nou beginnen eigenlijk met wat ik eigenlijk van het hele vroegere gebeuren weet. Precies 100 jaar geleden heeft mijn opa
die herberg met boerderij van zijn oom Jan gekocht. En in 1951 is dat door mijn vader en moeder overgenomen. En de kermissen, dat dateert al van, ik denk begin 30er jaren of zo. Want ik kan me niet anders herinneren als dat er kermis was elk jaar. En heel druk bezocht. Mijn opa en oma die kwamen met de kermis altijd behoorlijk wat bijspringen. Om dus de zaak goed te laten lopen. Want het was rondom het hele huis stond alles vol fietsen. Zo druk was Heids kermis bezocht. Want het was bijna de enige kermis en waar gedanst mocht worden hier in de hele regio. Dus even kijken, die kermissen, wij hadden een grote danstent stond er. Toen opa nog de zaak runde, toen was er ook dansen in de schuur en er was dansen in de café. Dus en dan zaten wij s'avonds, na afloop, maar dat was rond een uur of 12, 1, zaten wij meestal met een man of 18, die dan dus orkest erbij, want er zaten ook 2 orkesten, en de helpers allemaal. Dan waren we met een man of 18, werd er nog koffie gedronken en daar werd de dag mee afgesloten. En de volgende dag was het weer precies hetzelfde. En dat begon dan weer 's morgens om een uur of 10, 11, dan begonnen de eerste gasten weer te komen. En dan had je voor de middag was er meestal 2 uur dansen, of net van 12 tot 2 of zo. En dan gingen de mensen naar huis toe. En dan om 4 uur begonnen dansen weer tot 9 uur. En dan meestal moesten dan de dames of de jonge meiden, die moesten dan alweer naar huis toe, want die moesten voor het donker thuis zijn. Zo ging dat vroeger. Ja. Dat is, mijn zusje is in 1947 geboren. En toen hadden we een box achter in de keuken staan. En we hadden wel eens ooit van die gasten die achterom binnen wouden komen en iets voor niks te pikken. Hè. En er viel er eentje in de box en die kon er niet meer uit, want die was zo bezopen dat hij er niet meer uit kon. Dus dat is een leuke herinnering daaraan. Een danstent die stond los van de café. Hè. En dat mocht eigenlijk niet, want dan mocht je daar geen bier vertappen. Dus dan werd dat met een staak of met een stok of zoiets, werd dat naar het gebouw verbonden. Ja, en dan hoorde het erbij. En dat was dus eigenlijk de zogenaamde vergunning dat daar ook getapt mocht worden. Eerst, dat weet ik ook nog, ja, dat mijn moeder die deed altijd helpen in de danstent. Want eerst, je betaalde geen entree, nee, je betaalde per dans. Als je ging dansen, dan was het 1 cent of zo en dan mocht je een dans dansen. En dan de volgende moest je weer een centje lappen of je deed in één keer 5 cent en dan mocht je er 5 lappen. Ja, zo ging dat toen. Later was het minder druk. Toen kwamen er overal kermissen in de buurt. En toen was eigenlijk het dansen hier aan de hei, dat is een beetje afgezakt. En omdat het overal was. En toen moest je ook gewoon entree betalen als je in de tent binnen ging. En verder was het dan de hele avond vrij dansen. Ja. Lei, hartstikke bedankt voor jouw mooie herinneringen. Ja, graag gedaan. Piet, kun jij mij wat vertellen over Café de Haam? Café de Haam, ja, was van mijn moeder. En mijn vader kwam hier ook op de kermis natuurlijk. En van het een kwam het ander. En ja, hier langs had ook wat je ziet, een dansstand gestaan. En dat was het altijd heel druk, vond ik. Dat kan ik me nog wel herinneren. En heb jij nog bepaalde jeugdherinneringen aan die tijd? Ja, het is lang geleden. Want de laatste kermis die we gedraaid hebben was in 1975. Ja, en daarvoor heb ik ja. Wat ik me nog kan herinneren, dat is toen de tent er stond, want dat was in juni, half uur, derde zondag in juni was dat meestal. En dan waren de kersenriep, dus als die tent er stond, kropen we mooi op het dak van die tent en dan konden we mooie kersen plukken. En kon jij vanuit jouw kersenboom dan de geheimen van de heide zien? Nou, ik denk het niet. Ik denk het niet. Want de mensen moesten natuurlijk ook wel gaan biechten en ze gingen ook wel eens biechten tussen haakjes bij de kapper. En dan werd natuurlijk al die verhalen verteld en chef, de kapper, die vertelde natuurlijk niks door. En dat is het geheim van de kermissen van de hei. En tot zover
het geheim van Heide. Zo aan het einde van deze laatste aflevering wil ik een aantal mensen speciaal bedanken. Als eerste het historisch platform Venray voor het mede mogelijk maken van deze mooie reeks. En natuurlijk alle mensen die belangeloos hebben meegewerkt om iedere uitzending weer tot een succes te maken. Wie weet, tot de volgende keer.